Dag dames en heren, het was vandaag een frisse woensdag met maximaal van 10 tot 12 graden op heel veel plaatsen. Voorts redelijk wat stapelwolken, dus de zon verdween af en toe achter die stapelbewolking. Maar ja, het was opnieuw een droge dag zoals we er de laatste tijd al zoveel gekend hebben. Als we dan kijken naar de periode vanavond en vannacht, zien we dat het nog steeds droog is. Er zijn ook opklaringen die breed zijn in het binnenland, aan de kust en in de Ardennen. Ja, daar kan er toch wat meer lage bewolking voorkomen. De minima zakken flink weg. Ze liggen tussen min 1 en plus 6 graden. Dus lokaal zal er sowieso opnieuw grondvorst optreden. Dan naar morgen, wel redelijk wat bewolking in sommige delen van de Benelux, met name aan zee, het noorden van Nederland en ook de Ardennen. Daar dus redelijk wat bewolking voor een centraal gebied in de Benelux, voorzie ik wel in de loop van de namiddag meer en bredere opklaringen, maar elders zal dat dus een stukje moeilijker worden. De wind is matig, vrij krachtig aan de Belgische kust uit noordelijke richtingen en we hebben maximaal tussen 10 en 14 graden, dus dat is nog steeds te fris voor deze tijd van het jaar. Nu, we gaan daar meteen verandering in brengen op vrijdag. Kijk eens aan, maxima van 13 tot 15 graden gemiddeld. Lokaal halen we 17 graden. Het is nog steeds droog. Redelijk wat zon in de Ardennen, iets meer bewolking in Vlaanderen en ja, zeker in het noorden van Nederland verwacht ik toch wat meer wolken. Misschien dat daar zelfs een drupje regen valt, maar heel veel zal dat niet voorstellen. En het weekend, wel ook zaterdag, verwachten we dan overal wat meer bewolking. Hetzelfde verhaal, lokaal valt een drupje regen met de temperaturen tussen 11 en 17 graden. Dus het wordt weer wat zachter en ook op zondag blijft het kwik stijgen met lokaal dan 19 graden. De zon komt er weer wat vaker door en de kansen op neerslag zijn opnieuw afgenomen op zondag. Dus als we alles even op een rijtje zetten, is het duidelijk dat het kwik stilaan opnieuw de hoogte ingaat met ook wel wat meer bewolking. Dus de zon heeft het niet altijd even makkelijk de komende dagen. Nu, dat kwik gaat blijven stijgen liever met richting volgende week. Zeker het tweede deel van volgende week, maxima boven 20 graden. Misschien dat we zelfs op uitgebreide schaal dan de kaap van 25 graden bereiken tijdens het hemelvaartweekend. Dus dat wordt, zoals de modellen nu schetsen, redelijk wat modellen doen dat toch, wordt dat toch wel echt een heel mooi verlengd weekend. Dus alvast een periode om naar uit te kijken dan op weervlak. Als we de neerslag erbij halen, wel, dat ziet er nog steeds redelijk droog uit. Dus weinig neerslag in deze grafiek. Dus het is duidelijk, hè, noemenswaardige neerslag hoeven dus ook die komende 7 dagen niet te verwachten. Ziezo, dat was het voor deze woensdagavond. Wat houden we in het oog? Wel, uiteraard die stijging nu van de temperaturen. Volgende week zelfs een flinke stijging met maxima boven 20 graden. En heel misschien, als de weermodellen dat bevestigen, de komende dagen tot 25 graden. En meer daarover sowieso. Ook een uitgebreide bespreking van die weerkaarten vanavond in een nieuwe livestream met Nicolas. 8 uur hier op dit YouTube-kanaal. Zeker kijken. En wij zien elkaar dan zaterdag terug voor een nieuw videoweerbericht. Heel graag, tot dan!